Ik wilde gewoon feesten. Ik wilde gewoon er even niet aan denken. Ik wilde gewoon verder gaan. In 1985 was dat een thema waar je dagelijks mee omging. Maar als je uitging of plezier maakte of wegging of met vrienden was, was dat niet het thema nummer 1. Dat zette je gewoon van je af. Dat moest ook gewoon. Ik vond niet dat je meteen somberheid of zo kon zien. Er was gewoon een uitgelaten stemming, zoals Koninginnedag er voortdurend was. En dat is misschien ook het rare, terwijl je wel wist dat op dat moment eigenlijk voortdurend die onderhuidse spanning was. En de gesprekken gingen er ook over, terwijl je gewoon wel tegelijkertijd heel vrolijk was. Ja, het mooiste moment van Koninginnedag was altijd het einde van de middag. Om naar de vrijmarkt, naar de Amstel te rennen en daar in die massa te doeken. In de drukte zit een soort bekende gezicht natuurlijk, maar ik kreeg altijd het idee. Misschien kom ik jullie wel in het wat er mijn hele leven veroordeeld. Want ik kwam overal bij, uit het hele land, maar ik uit het boeteland. Op zijn dag viel dus de wereld leidt voor mij iepen. Toch denk ik dat dit de laatste keer weer dat het echt leuk is. Daarna veroordeel een soort. We wisten al jaar dat er iets gebeuren kon, maar wat precies, dat wist nog je niet. Toen ik deze beelden voor het eerst zag, kreeg ik een wat onwennig gevoel. Want even zie ik als een boete zitten naar mezelf te zien. Maar zo moet iedereen het vreemd vinden om zichzelf onverwachts op een videoband te zien. Helemaal als die band al meer dan 20 jaar oud is. Wel grappig dat Leo en ik daar maar een masker op staan. Dat weer net erg symbolisch voor de tijd van Proud to be Gay. Alle mensen die er nog waren, die zag je op zo'n dag. Met Simon en Leo Hollander. Simon dan? Linksonder. Ja, met ook met het maskertje. Masker. Ja. Jezus zeg. Zie? Oh. Ach, ja. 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 Die is oud geworden. Hier Peter Vijn. The weather was good, the light was good, everybody was in a good mood, and I found a good place to stand with the camera so that I could really get facial shots of everybody there. Nou, ik heb me heel kort even flits van mezelf gezien en ik vond mezelf echt wel een keurige kerel. Dat ben ik geloof ik nog steeds. Het gekke is natuurlijk in mijn beroep, of wat ik deed, ik stond altijd achter de camera, nooit voor. Ik heb op die dag ook gefotografeerd, dus... Ik heb dus altijd mensen opgenomen. Ik heb dus heel weinig foto's van mezelf. En je in levende lijven te zien en in die tijd is natuurlijk heel waanzinnig. Ik wilde gewoon iets geks doen, iets anders doen. Dus ik had mijn snor laten groeien, opgekruld, 2 oranje kwastjes erin. Nou, als je op die video kijkt, je ziet nauwelijks iemand met iets van oranje. En als je tegenwoordig kijkt, is het 1 zee van oranje. Ik ken nog steeds niemand. Rustig. Alleen de gezichten.
Jij was ook een beetje stiller toch niet thuis? Nee, ik zat in een hele andere cirkel. Ja. Mm. Ja. Wat een snor, hè? Ja, nou. Leuke tijd. Iedereen heeft een snor. Dat was dus heel bijna uniform in die tijd. Dat was de periode waarin de mannen, waarin de homo's al buitengewoon mannelijk begonnen uit te zien. En als je dat vergelijkt met 20 jaar daarvoor, toen kon je de homo's op 100 meter afstand herkennen aan hun roze truitjes of zo. En nu was iedereen verschrikkelijk mannelijk en waren ze net zo goed herkenbaar, hè, als nicht. Dus, Nu lijkt het zo gewoon, maar het was toen niet zo gewoon. De mannelijke outfit, een beetje stoere outfit, de spijkerbroeken, leren zekjes, laarsjes, de geruite hemden, die lambertjack toestanden. Dat waren allemaal modeverschijnselen die de nichten hebben ingevoerd. Vaak de rust en de rondte missen, maar ik een spannende levensziekje. Verlengd veel in de chaos en dagelijks bescherming vinden in de groep. De eerste jaren dat ik in Amsterdam ben, wissel ik mijn stemming nogal eens. Maar ik ben net de enige provinciaal hier. En op zondag is deze week blij dat ik uit Friesland voortgang weer. Want waarom wist ik eens een keer in de meerderheid? Zit acht. Ik kwam uit Leiden. Ik kom uit Velp, bij Arnhem ligt dat. Zit dat is het smalste deel van Nederland. Ik zeg wel eens in allerlei opzichten. En dan, dan wil je toch je vleugels uitslaan naar iets wat vrijer is, maar meer gebeurt. Het leven, het culturele leven, het sociale leven, het homoseksuele leven. Alles was in Amsterdam in optima forma aanwezig. Ik wilde dolgraag naar Amsterdam. Ik had toch het idee, hè, dan heb je het over eind jaren 60, dat daar veel gebeurde. Er was toen toch heel weinig bekend over homoseksualiteit. Je las er ook heel weinig over. Maar wat je las, gebeurde toch in Amsterdam. Je had er wel oog voor, hè? Hm? Je had er wel oog voor. Hè? Is dat de snorcollectie? If you look at this videotape, you see it's an extremely international crowd of people there, French people and Americans and so on and so on. And in Amsterdam, everyone, especially on the scene, speaks and understands English. So it was never uncomfortable for me to be here. Vanaf het begin Koninginnedag was een ritueel. Wij gingen eerst bij Niels en wij gingen 's ochtends met een groep vrienden naar de televisie kijken, naar die koningin en wat zij deed. En, commentaar op de kleren. Ja, altijd. Wat heeft zij aan? En daarna gingen wij naar de markt. Ook met de groep en daarna gingen wij naar de Amstel. Je had in Amsterdam eigenlijk als homo 2 dagen die je gewoon moest blokkeren in je agenda. En dat was 1 januari, Nieuwjaarsdag en Koninginnedag. Dat waren echt dagen waarvan je ook vond dat je eigenlijk recht had om vrij te hebben. Oh, dat was altijd een soort dwang om daarbij te zijn. Bijna een soort dwangneurose eigenlijk. In Rotterdam of Den Haag, daar kon je wel naar de kroeg. Maar dat was dan meestal 's avonds, niet overdag. In Amsterdam had je echt een feest buiten. Dat was heel bijzonder. Nou ja, dat waren natuurlijk je vrienden of kennissen. En dat wilde je zien. Daar wilde je bij horen. Dat is een soort, dat hebben alle mensen. Nederlanders kruipen bij Nederlanders in het buitenland. Homo's kruipen bij homo's. In het principe vond ik dat het een hele vervelende dag. Het was me echt iets te veel van het goede. Te veel mensen op de been. Te massaal.
Ja, ik had altijd logees die er naartoe wilden. En het was natuurlijk ook leuk om alle bekenden te zien. Je hoefde geen afspraak te maken. Iedereen die misschien al een jaar niet meer had gesproken, die was gegarandeerd op de Koninginnedag aanwezig. Dus je ging naar de Koninginnedag en je kon iedereen zien en iedereen spreken. Christmas is never particularly a gay time. Carnival is a drag time, but not particularly gay. And suddenly there was this holiday for nobody had claimed it except the Queen. And there was some sort of ironic connection there. And so it went from being Queen's birthday to being Queen's Day, especially when it was no longer the birthday of the Queen. It became a birthday party for all queens. And it just had grown into a gay thing, and I'm not sure why. Iets wat je als homo's natuurlijk nooit hebt, want je bent altijd in de minderheid. En je gaat al helemaal niet de rest uitdagen. Maar daar draaide het dan even om op zo'n moment bijvoorbeeld. Hè, dat je zo'n arme toerist in de mangel nam. En ja, dat is een beetje leedvermaak en dat wel lekker. Ja. In Amsterdam wordt elke dag feest. Dûnsje in de DOK naast Freddie Mercury. Want de bar zit in de Wells Fargo, maar hier van de Village People. Naakdisco in Miranda Bad. Hier is geen vregende egen en dwingende blikken. En hier is een wereldburger. Dus roest op eens ik in New York en San Francisco. Want die sterren winnen op eens volle dichter bij als Leeuwarden. Nou, die vrijheid was in eerste opzicht dat dus legaal homoseksuelen al heel veel ruimte hadden. Dat vergeet ik op het moment vergeten we dat heel vaak. Dus er was een geweldige emancipatoren beweging. En die had iets heel serieus. Maar omdat de emancipatie slaagde, omdat er heel veel, laten we zeggen, minderheidsgroeperingen het voor elkaar kregen om in de maatschappij hun positie te verwerven, ontstond er tegelijkertijd ook zoiets van plezier, hè, daarom. Hè. Je kon je laten zien en dat gebeurde overal. Je had wel dat gevoel van, we zijn een soort nieuwe generatie waar alles voor mogelijk is. Ontzettend optimistisch ook. Ieder half jaar, ieder jaar kwam er wel een nieuwe kroeg bij of een disco. En dan was er weer een openingsfeestje. Nou, dan ging je ook weer naartoe of je werd uitgenodigd. Die progressiviteit, die is het. Is er heel lang ingebleven. Wij waren altijd een stapje vooruit. Hier mochten dingen die ergens anders niet mochten. De eerste grote discofeesten, die zijn hier in Amsterdam geweest. En er zijn hele charters uit Berlijn en Londen overgevlogen voor feesten in de brakke grond. Op een bepaald moment moest je kaartjes halen bij een kledingzaak, Lady Day. En als je dan een kaartje had, nou, dan was je dolgelukkig, want op één kaartje konden twee mensen naar binnen. En nou, dan moest je daar echt voor in de rij staan om zo'n kaart te halen. En als je dan geen kaart had, nou, dan was het een zoektocht in Amsterdam om iemand te vinden waarmee je op die kaart naar binnen kon. Mensen gingen daar ook verkleed naartoe of ze gingen in het leer naartoe of half bloot. Het was hartje winter en het was heel lekker. We waren er ook met een heleboel bekenden en hadden een ontzettend mooie avond en nacht. Zodat je ook het gevoel hebt, dit is de grote stad, hè? Dit maak je mee. En toen kwamen we buiten en toen was Amsterdam helemaal wit en dat contrast tussen dat grootsteedse, hè, moderne van nu
En de stad Amsterdam als een schilderij uit de 17e eeuw. Hè? Want als het wit is, dan ziet het er eigenlijk heel historisch uit. Nou, dat was fantastisch. Ja. En het is gek dat het is nog steeds. Dat je hoort mensen in Amerika zeggen van, wij moeten naar Amsterdam, daar gebeurt het echt. En je hoort mensen in Amsterdam zeggen, wij moeten naar Amerika, daar gebeurt het echt. En Amerika was voor mij altijd een soort droomland, daar wilde ik naartoe. En ik leerde toen iemand kennen in Amsterdam. En die nodigde mij toen uit om naar Amerika te komen. En ik was toen net klaar met mijn kandidaat. En toen dacht ik, nou, ik vind het wel leuk om daar een tijd naartoe te gaan. En toen ben ik daar 10 weken geweest. Ik ben in 72 voor het eerst naar Amerika gegaan en daarna ieder jaar. En in het begin wist je niet wat je daar zag. Zeker optisch. De Amerikaanse man was een hele andere man dan dat wat wij gewend waren in Europa. En voor de meeste van ons waren dat allemaal droomfiguren. Tenminste, zo zagen ze eruit. Dat viel soms nog zwaar tegen bij de nadere kennismaking. Maar, En dat is het leuke van homo zijn. In die tijd zeker dat verreizen toch nog wat moeilijker waren. Mijn moeder zei ook, waar ga je toch allemaal naartoe? Maar je leert zo makkelijk mensen kennen. En het was heel snel van, goh, kom bij mij logeren. Ze kwamen ook weer terug. Dus in die zin was het een hele vrije groep. In 72, toen wij elkaar leerden kennen, dat was net het begin van seksuele vrijheid. En het was geweldig. Toen wij elkaar leerden kennen, wij gingen naar al de sauna's en alles. En het was heel plezierig. De Everhard was dus een sauna, ik dacht 8 of 9 verdiepingen. En daar ging je dus beneden bij de portier, die begon je dus bekijken. En nagelang van wat voor een type je was, of als je bekend was, of als je nog een bepaalde voorkeur had, werd je dus ingedeeld op verdiepingen. Warm welcome to this gal, because she is the first great superstar at the Continental Baths. So what more can you say? Here she is, Bette Midler! In de Continental heb ik dus bij de Midler zien optreden in haar beginjaren. En die werden dus op een gegeven moment zo beroemd dat het dus heel chic was in New York om naar de Continental te gaan. Niet als nicht. Daar had je dus de maffe situatie. Daar had je dus een gigantische hal met dat swimmingpool. Op de ene kant zaten dus alle nichten met hun handdoekjes omgewonden. En op de andere kant zat dus chic New York. Ik heb het meer in de relatie gevonden. Ik ben nooit sowieso naar feesten gegaan en zo. Ik ben wel eens geweest, maar ik hou me liever bij een partner. Wij hebben nooit gedacht om monogam te zijn. Het is bij ons nooit opgekomen. En wij zijn altijd eerlijk daarover geweest. En ik denk daardoor is onze relatie zo lang goed gegaan. En het wordt steeds dieper en intiemer. Ja. In theorie vond ik het goed. Hè? Maar dat was meer zo van, laat mensen in godsnaam hun gang gaan. Hè? Laat ze naar Amsterdam toe komen als dat de plek is waar ze hun vrijheid kunnen vinden.
Maar het is niet iets wat ik uit mijzelf heel sterk heb nagejaagd of zo. Nou, ik heb toch ook nog een tijd het beeld gehad van ik ben homo. Dat is eigenlijk niet zo bijzonder. Ik moet gewoon een vriend vinden en dan ben ik ook voor eeuwig gelukkig. En dat was ook wel heel erg waar ik naartoe wilde gaan. En ik voelde mij ook wel in het begin schuldig als ik wel eens seks had zonder dat ik daar nou meteen een relatie mee had. Dus in die zin is dat voor mij wel iets ingewikkelder geweest. Ik vond de leerscene heel interessant en die speelde zich dan af in de Argos. Maar ook op een gegeven moment kreeg je ook seksfeesten, LL-feesten. Leerfeesten heette die, maar goed, daar werd dus ook seks bedreven. En dat vond ik ook prachtig. Daar heb ik me altijd prima in thuis gevoeld. De meeste mensen kwamen toch uit de lichtelijk gefrustreerde thuizen. Vaak uit religieuze achterhoek, waarbij eigenlijk niks mocht en niks kon. Dus het was vrij logisch om de sluizen open te zetten en je leven lekker te laten gaan. Nou was het ook niet alleen iets voor homoseksuelen hoor. De heteroseksuelen die gingen er ook flink van los. Maar ik denk dat mensen het gewoon heel prettig vonden dat ze gewoon eindelijk de ruimte en de vrijheid kregen om hun grenzen te verkennen en hun identiteit te zoeken. Want ook je seksuele identiteit is natuurlijk heel belangrijk. Ik denk dat je dat ook niet los kunt zien van de hele maatschappelijke ontwikkelingen toen. Als een reactie ook nog op de jaren 60 was een periode van seksuele vrijheid. Het kon niet gek genoeg. En daar hebben homo's denk ik ook wel van meegeprofiteerd. Het was niet alleen leven de lol. Het was ook van je hebt recht op je eigen lichaam en op je eigen lust en op je eigen identiteit en op je kiest zelf voor hoe je eruit ziet en hoe je je gedraagt. Dus de theorie en de praktijk gingen eigenlijk hand in hand. Ja, precies. Maar jij kunt toch gewoon rechtstreeks terug de film in. En jij staat toch ook hier, links, Michel? Ja, en hij is ook helemaal niet veranderd. Nee. Ja, als we ook hier een ontwikkeling krijgen als een verdubbeling van het aantal patiënten per half jaar, dan kan je berekenen dat hier de grote klap zeg maar in de loop van 85 of 86 komt. Het is een zeer ernstige ziekte, een van de ernstigste die we ooit gekend hebben in de medische geschiedenis. Het gaat om een betrekkelijk jonge groep patiënten, dat zijn we ook niet gewend. We zijn niet gewend dat mensen in de 30 plotseling een dodelijke ziekte krijgen. Het is een ziekte met een hele lange incubatietijd, 6 maanden tot 4 jaar mogelijk. Dus mensen kunnen lang in onzekerheid leven. En het is een ziekte waar niets aan te doen valt.
gungo seks. Dus zij wandelde haast net hoe het begin en ik wist ik net wat ik van ze moest. Maar ze lezen dezelfde krantenbericht als ik. Ik zou dat ze zich in zwaar hoefde te maatje. Maar eigenlijk wou ik dat heel graag van hun jaren. En toen werd even stil. In Friesland weer alles gewoon, krekken ze altijd. Toch kwam ik net zo vaak met thuis. En waarom? In Amsterdam, met al die mensen om je heen, liek alles ik best wel mooi te vallen. Ik heb voor het eerst over gehoord, ik denk dat dat december 80, januari 81 is geweest. Toen was ik 6 weken in San Francisco en daar las ik een heel klein berichtje in een krant dat er een gaykancer zou zijn, een homokanker. En ja, ik heb dat toen alleen maar als belachelijk gezien. In het begin was het iets waarvan je dacht van, oh, het is weer een soort hetze. Hè? Ze hebben weer wat bedacht. Hè? Ja. Grote koppen in de krant. Homoseksuelen krijgen besmettelijke kanker. En stond er dan in de krant. Dacht van, oh, dat zal wel weer iets zijn wat met discriminatie te maken heeft. Ik kan me ook heel goed herinneren dat dat bij de monopol voor dat Ger en Harry met zo'n artikeltje stonden. En we stonden daar een beetje lacherig over te doen. Over van die Amerikanen, die hebben weer wat. Het werd niet serieus genomen. Echt totaal niet. Nou ja, ik ging dan naar die congressen over dermatologie. Daar hoorde je dan ook over geslachtsziekten en over Kaposi-sarcoom. En mensen die dan besmet zijn daarmee. En in het begin dacht je van, nou ja, het zijn er 20. Wat zegt dat nou? He? Maar ja, toen op geleidelijk aan werd het toch steeds meer duidelijk dat het inderdaad om een besmettelijke aandoening ging. Er werd gesproken over het fatalen van die ziekte. Hè? Dus die dreiging was terstond. Het kwam op ons af en je kon erop wachten dat de eerste gevallen ook in Nederland bekend zouden zijn en dat het door zou gaan. Zo'n beeld. En dat riep wel iets op van schrik, van angst ook van een soort, toch ook iets van somberheid. Het feest van de 80 jaren werd, laten we zeggen, bedrukt door dat gegeven. Toch wel bedreigend. Toen kwam dat over op me. Ik had toen al meteen zoiets van, dit gaat fout. Nou, met mijn eigen situatie niet zozeer op dat moment. Maar wel mijn omgeving, mijn vrienden en vriendinnen. Waarvan ik wist dat ze dus inderdaad wat vrijer waren in seks. De vrienden, een aantal had zoiets van, nou, het zal allemaal wel niet zo'n vaart lopen en het zal echt niet zo'n groot probleem zijn. Dat was ook de voorlichting, zeker in de beginfase, was van, je kunt ermee besmet raken, maar de kans dat je eraan doodgaat is minimaal. It really crept up slowly in Amsterdam. It hit New York like that. But in Amsterdam it was bit of denial here, a bit of thank God it isn't here, and straight people were saying it's a gay disease, and Europeans were saying it's an American disease, and blah, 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 blah. Everybody was in some sort of denial. En dan hoorde je ook van ja, mensen die meer dan 300 contacten per jaar hadden, die hadden kans op om die ziekte te krijgen. En toen zat ik te tellen, nou, daar kom ik echt bij lange na niet aan, dus ik zit wel veilig. Heeft de publieke opinie heeft dat ook geprobeerd om dat een beetje in die richting te duwen. Want het is altijd als iets op je afkomt wat onprettig is of waar je niet mee kan omgaan, dan zoek je dus een zondebok, ja. Deels was er natuurlijk sensatie, maar dat was ook in de homobeweging, hè? Of in de homokring, hè? Was er ook een vorm van sensatie. Maar mijn beeld is dat de media er redelijk discreet, zorgvuldig mee omgingen.
Dus niet alle kansen gaven aan de tegenbeweging, om zo maar te zeggen. Dat is mijn beeld. In de folder van het bureau Gezondheidsvoorlichting en Opvoeding staat dat we moeten verwachten dat het aantal gevallen in Nederland nog zal toenemen. Ja, dat is helaas het geval nog steeds. Er zijn bepaalde hypotheses in Amerika gemaakt op grond van het aantal AIDS-slachtoffers wat daar gevallen is. Dat de grote golf met een vertraging van 2 à 3 jaar in Europa te verwachten is. En dat staat ons nog te wachten? Het zijn voorspellingen, dus ik hoop dat voorspellingen komen ook als ze niet uit. Dus ik hoop dat ze niet uitkomen. Maar zoals het nu staat, neemt het aantal nog steeds wel toe. Iets minder dan we verwacht hebben, maar er is nog steeds een toename. 1983. Toen was het echt overduidelijk van dit is een virus wat zich begint te verspreiden onder de grotere homoseksuele groeperingen. Het had natuurlijk consequenties voor mij, zowel wat mijn werk betreft, omdat zich daar op een gegeven ogenblik ook mensen begonnen te melden met verschijnselen als ja, persoonlijk. Hè, waarbij je dus dacht van, oh, er is iets heel akeligs wat besmettelijk is, wat ik ook kan krijgen theoretisch en wat mijn vrienden kunnen krijgen. Het was ook nog niet precies bekend hoe AIDS eruit ging zien. Want het was eigenlijk meer een opsomming van allerlei soorten van infecties. En die lijst van infecties die konden wijzen in hun samenhang op AIDS, die werd alleen maar groter en groter. Dus, en hoe dat eruit zag, geen idee. Een vriend van me die werd plotseling opgenomen in het ziekenhuis. En toen ben ik op bezoek gegaan en die lag daar aan de zuurstof in. Was onder narcose en die was helemaal opgezwollen. Zag eruit als een ballon. En dat was voor mij de eerste keer dat ik dus geconfronteerd werd met de ziekte AIDS. En dat beeld was heel vreemd. Heel, heel onnatuurlijk zag het er ook uit. Ik herkende hem ook nauwelijks. Then suddenly it did start happening here. And Amsterdam was the first city that took some kind of a citywide recognition of this. And the AIDS wards in the hospitals here were the quickest, the best, and the finest. It took many years for there to be an AIDS ward in a hospital in California. And because you have social medicine here, and it's paid for with tax money, then if people are going to talk about it, they're going to talk about it on television. Het is wel zo dat er kijken dan heel veel mensen naar de televisie. Hè? Daar vergissen we ons nog wel eens in, want zo'n hoeveelheid kan je je nooit voorstellen. Maar dat denk ik een groot deel van die mensen denken dan dat alle homoseksuelen zo zijn. Ik heb in mijn werk veel met AIDS te maken. Ja. En dat is het punt een beetje. Ik ben erg bang dat inderdaad de heterobevolking ongeveer zo zal reageren van alle homo's doen het zo, ze gaan met seks om als konijnen, AIDS is hun eigen schuld. Als wij straks AIDS krijgen, is het hun schuld. Ik denk dat de homo-emancipatie toch een soort hikje kreeg. Een bepaalde groepering uit de homoseksuele groep ging gewoon door. Die trokken zich nergens iets van aan. Die zijn er nog steeds, vandaag de dag ook nog. En een hele grote groepering die dacht van, dit wordt oppassen geblazen, wij trekken ons terug. Ik heb dat ook altijd heel kwalijk gevonden als mensen zeiden, eigen schuld, dikke bult. Omdat ten eerste in het begin niemand het wist. En ten tweede, ja, een ongeluk in een klein hoekje. Dat wordt niet beweerd als mensen hun hele leven sigaretten roken en doodgingen. Dan was er overal compassie van wat echt iemand doodging. Het gekke is, wat we natuurlijk het meest in beeld hebben gekregen en het meest te horen hebben gekregen, dat was die kleine uitgaansgroep in Amsterdam. En dat waren er maar een paar duizend. Terwijl er in Amsterdam zeker iets van 40.000 geweest moeten zijn. Maar die woonden gewoon allemaal keurig samen in een flat. En die zag je niet. Amerikanen werden ook wat gemeden. Ik hoorde ook wel dat Amerikanen niet meer zeiden dat ze uit Amerika kwamen. Terwijl eind jaren 70 was dat juist een pre als je Amerikaan was. Want ja, dat stond toch ook wel leuk om te zeggen dat je een Amerikaan had ontmoet. Ik probeer niet in die fuik van de hysterie te trappen. Want dat was, op dat moment speelde dat natuurlijk wel. Dat door
over gebrek aan informatie of verkeerde informatie. Mensen heel vreemd gingen reageren. I don't think there was any correct way to react, because it's ignorance. You know, I don't know is the honest answer. And everybody everywhere in every bar and at every party is talking about it and talking about it and talking about it. Where are we going now? I decided a number of things, that I was not going to sit with any group of people who were talking about AIDS. And I would not be led into such conversation because I don't possess any useful information. Iedereen wil ontpraten en ontluiten. Koos meest een mooi begin achter zijn masker. Wie van hun zou eigenlijk het eerst van de beurt wezen? Best wel een spannend idee. Zou het echt gebeuren? Ik schrok van mijn eigen gedachten, want hoe lang zou dat worden voor ik zelf zeker niet hier? Alle informatie die er was, werd opgezogen of zo. Omdat er ook angsten waren. Hè? Angsten voor besmetting, injectienaalden, noem maar op. En ik weet dat ik in het verpleeghuis in Alkmaar voor het eerst een aidsconsulent heb binnengehaald, hè, om informatie te geven. Nou, ik had wel een 3-maal zo grote zaal kunnen huren. Zoveel belangstelling was er vanuit de hele omgeving. Ik kan me herinneren dat er toen gezegd werd, als je besmet bent, dan is er maar een heel klein percentage, iets van 5%, wat maar ziek wordt. En een aantal maanden later werd dat 10%. En een aantal maanden later werd dat 20%. En de vragen die waren echt ongelooflijk. We wisten met z'n allen niet precies, hè, hoe het werkte. Dus is zoenen gevaarlijk? Nou, dan kwam er een antwoord van de consulent dat onderzocht was. En dat je minstens 2 liter speeksel moest uitwisselen om een kans te krijgen. Of zo, te idioot voor woorden. Ik was donor, bloeddonor, vanaf mijn 16e of zo. En toen werd ik opeens eruit geduwd, zeg maar. En nou ja, dat had dan ook te maken met dat je ook voor geslachtsziekten al tot de risicogroepen behoorde. Maar ik denk dat dat toen ook speelde, die onduidelijkheid over het AIDS-virus. En ik kan me dat wel herinneren als een hele, hele nare ervaring. Dat eigenlijk het eerste in je leven dat, en iets wat je dan al 8 jaar doet of zo, dat je dat niet meer hoeft, liever niet. In Nederland hebben we niet zo heel erg veel patiënten nog. In Amerika, ik zei het al, daar zijn de meeste, dat zijn er ongeveer 5500 op dit moment. Dat is misschien niet zo'n verbijsterend groot getal, maar u moet zich wel realiseren dat dat aantal zich verdubbelt elk half jaar. Dus over een half jaar zijn het er 11.000 en dan 22.000 enzovoort enzovoort. En dan gaat het heel hard. In Nederland voorlopig nog maar 25, maar ook dat verdubbelt zich natuurlijk per half jaar. Het voordeel dat wij dus in Nederland hadden met de rest van Europa was dus weer onder andere de goede organisatie van de nichten op zichzelf, met name van het COC. Want wij hadden een spreekroer en wij hadden dus mensen in onze gelederen die gelijk van zich uit konden gaan. Hè? Nou, ik vind wel dat je moet oppassen je leefgewoonten te veranderen op grond van valse ideeën. Ik vind zelf heel belangrijk wat ik op een gegeven moment doe, dat ik dat toch verworven heb. Nou, door zelf na te gaan denken, door zelf dingen te gaan doen. En dingen die misschien niet door in meerderheid geaccepteerd worden. Maar ik vind ze leuk en ik denk van ja, ik ga het zomaar niet opgeven. Het is dus niet zo dat dus de maatschappij ons heeft verteld wat wij moesten gaan doen. Of dat de nichten zijn dus naar Den Haag gegaan, naar de regering, naar het ministerie van CRM enzovoort. En hebben gezegd, kijk eens, dit komt op ons af. Wij moeten iets gaan doen. Nou, heb je enige tijd geleden dat standpunt veranderd? Waarom?
Ik heb het veranderd omdat ik op een gegeven moment toch het idee had van nou, misschien hoor ik wel tot die risicogroep. Hoe kwam je op dat idee? Doordat ik een aantal mensen in mijn omgeving, of dat ik hoorde van een aantal mensen in mijn omgeving dat ze aids hadden. Waarvan ik dacht van ja, die leven eigenlijk net zoals ik leef. Ik zat gisteren naast een klein meisje in het park. En dat meisje dat vroeg mij plots, klaps, dominee, kan ik ook aids krijgen? En ik zei tegen dat meisje, wel ja, het kan, maar het hoeft niet. Het kan, maar het hoeft niet. Kent u die uitdrukking? Het kan, maar het hoeft niet. Het is een uitdrukking uit de banketwereld. Het kan, maar het hoeft niet. Er kan slagroom op dit of dat of zus of zo, maar het hoeft niet. Er kan spijs in dit of dat brood, maar het hoeft niet. U heeft in de krant kunnen lezen dat een Franse en een Amerikaanse medicus hebben gemeld dat ze een virus bij aids-patiënten hebben geïsoleerd. Ook in ons land wordt aids onderzocht. Begin deze week startte een grootscheeps onderzoek onder 3000 homoseksuele mannen die gedurende 3 jaar lang ieder kwartaal bloed zullen afstaan. In begin jaren 80 had de GGD een onderzoek naar hepatitis B bij homoseksuele mannen in Amsterdam. Was ik voor gevraagd, deed ik aan mee. Nou, het was een afgerond onderzoek, maar ze hadden daar heel veel bloedstalen van. En ze wilden eigenlijk dat onderzoek weer opzetten, maar dan naar HIV en AIDS. En daar hadden ze toestemming voor gevraagd en dacht, nou prima, doe ik wel aan mee. De meeste mensen in 1984 en rond die tijd, die hadden vreselijk veel moeite om zich te laten testen. Terwijl het voordeel van het testen was, je kon tenminste nog ingrijpen. Je kon iets doen aan je levenswandel. Je kon verstandiger gaan leven. Je kon een plan de campagne gaan opstellen voor het geval het fout zou gaan. Vanaf het moment dat het testen mogelijk was in Nederland, is er eigenlijk toch een soort ontmoedigingsbeleid is er op gang gekomen, wat eigenlijk steeds sterker werd naarmate het duidelijker werd dat mensen eigenlijk, dat we ze zeker in die hele eerste fase niets te bieden hadden. Je kon ze begeleiden en zo goed mogelijk behandelen, maar uiteindelijk gingen ze toch meestal binnen een jaar dood. Ik heb het niet willen weten. Ook nog om heel praktische redenen, dat je kleine zelfstandige bent en god, misschien wil je wel een huis kopen en een hypotheek afsluiten. En als op het formulier de vraag verschijnt van over aandoeningen, kan ik dus zeggen dat ik geen aandoening heb. Het doel van het onderzoek is het opsporen en met zekerheid kunnen vaststellen wat de oorzaak van aids is. En de vraag welke factoren beïnvloeden of iemand nu werkelijk ook aids krijgt. Toen in 85 werd gezegd van iedereen die in die studie zit, moet weten of die positief of negatief is. Als je dat niet wil weten, dan moet je uit het onderzoek. En ik heb daar nog een hele briefwisseling met Coutinho over, omdat ik vond dat je dat niet kon maken. Want ik wilde het gewoon niet weten. Ik heb toen ook niet meer aan dat onderzoek meegedaan. Omdat het natuurlijk toch een enorme belasting is als je weet dat je geïnfecteerd bent en verder er helemaal niets aan te doen is. Dus ik dacht van, dan moet ik het maar weten ook. En toen bleek ik positief te zijn. En zeer waarschijnlijk opgelopen in 84, met Pasen 84. Opeens zie ik het woord in de kop en ik kon net meer kwijt, Randje. Tijdbommen. Ik zie hier tussen levende tijdbommen. Zelfs al kwam ik hier de mooiste man van de wereld in, over een periode wien we misschien al je deer. Wie ik de enige die in de gaten hier dat het helemaal geen feest was om hier te wezen? Als ik koer, kon ik nou weer om naar het gewone van vroeger, in Friesland. Maar daarvoor weer te let. Het hing echt als een donkere wolk erboven. Een soort dans op de vulkaan gevoel. Van, het heeft ook geen zin om nu. Het had ook iets onbestendig. Je probeerde dus niet constant met die gedachte te leven. Maar je wist op dat moment dat je naar de dokter zou gaan en die zou je de diagnose stellen. Dan was het gewoon nog een kwestie van maanden.
Aan de ene kant feest je, maar aan de andere kant zat denk ik een groot aantal mensen, waaronder ik, 's nachts te denken van jongens, ben ik geïnfecteerd? Wat zijn de kansen? Wat kan ik nog wel doen? Wat kan ik niet doen? En was het ook wel heel ingewikkeld geworden, het leven opeens? Het feit dat ik besmet was, betekende wel dat voor mij in ieder geval dat er het nodige moest veranderen. Wat er nog aan leven restte, moest extreem leuk worden. Ik dacht altijd, ik fietste wel doorheen. Ik kom er wel doorheen. Zeker als je zo jong bent, denk je, je bent onoverwinnelijk. Van, nou, je gaat niet dood. Kom nou, je hebt nog veel te veel te doen. Je hield je bezig met het leven van dat moment. En dat was ook heel intens. Misschien was die intensiteit daardoor nog groter. Maar lange termijn planning hebben we in die periode niet meer gedaan. Nee. Ik had net mijn vriendje ontmoet en dat was allemaal ontzettend leuk. En echt zo van, nou, je gaat voor het eerst samen verder. Echt plannen maken voor de toekomst. Hij zou stoppen met het werken op zijn scheep, op die schepen. En hij zou naar Amsterdam komen en bij me wonen. Dat hebben we ook gedaan. En dat was allemaal geweldig. Een nachtmerrie. En zeker in het begin had ik het gevoel van iedere ochtend dat ik wakker werd, dat ik uit die nachtmerrie zou wakker worden. En dat gebeurde niet. Believe me, if you think you may die in the next 6 months, you're really going to enjoy Queen's birthday. And if you don't, you'll enjoy it just as much. Hoe kan een mens geen feest vieren? Het is altijd leven en dood. Het is altijd samen. En in die tijd was het zo, en vandaag is het zo, en morgen is het zo. Dus je hield het ook van je af. Dat heb ik eigenlijk voortdurend wel gedaan. Van je afhouden. Het maakt deel uit van onze menselijkheid om te kunnen vieren. Dat als iemand doodgaat, is het ook een gelegenheid om te vieren. Toen mijn beste vriend AIDS-patiënt werd, Leo, daar was ik bij betrokken. En zonder terughoudendheid. Ik denk dat het de kracht is van ons als mens te zijn om alles te combineren. En niet het te vermijden, niet het te negeren, niet te zeggen dat het daar niet is. Maar juist omdat het daar wel is, van die momenten die wij hebben om te kunnen vieren, te vieren. En van elkaar te houden. En dat elk moment belangrijk is en onmisbaar is. Dus ik dacht er niet aan toen wij daar waren. De witte bloemen die hij als afscheid voor ons meenam, waren symboliek. Immers, net als hij zelf, afgesneden van het leven. We hebben gepraat, ook over na de dood. Daar haalde hij de schouders over op, AIDS. De grisanten zullen het nog wel een poosje uithouden. En hij, vol gas reed hij weg, naar nowhere. Hans, mijn eerste vriend, stond eerst bij hun voor de deur. Hij woord hun zelf vertellen. Zij wie kon mij praten en hij het goelt. Sinds die dag wist mijn ouders dat het dus mooi igiert om leefde. Ze hebben Hans nooit weer jong. Ik dacht, ik wil gewoon een huis met een tuin om gewoon mijn laatste dagen te slijten. Dus ik ben naar Friesland vertrokken met het idee van, ik heb misschien nog een jaar, maar dan kan ik in ieder geval mijn tuin nog in. Alleen, ik ging niet dood. De voorspellingen waren schrikwekkend.
Dus de aantallen die in het begin werden genoemd waren werkelijk ongelooflijk. De werkelijkheid was anders. Voor de homogemeenschap is het niet meegevallen. Maar het speelde zich wel binnen, ook weer binnen bepaalde kringen van de homogemeenschap af. Dus daar is echt gedecimeerd. We hadden, dacht ik, een monogame relatie, alleen dat bleek gewoon niet zo te zijn. Hij had dus meerdere contacten. Hij heeft zelfs een relatie van een jaar gehad, waarvan ik niks wist. En dat heb ik toen van jullie gehoord. Jullie wisten het. Frits en Henk. Voor mij is AIDS pas echt begonnen toen we een vriend van ons die in Frankfurt woonde, toen die ziek werd en we daar naartoe gegaan zijn, een weekend. En toen... En toen zagen we wat het aanrichtte. Ja, toen ik erachter kwam, was hij zelf ziek. En ernstig ziek. En ja, dan zit je met dubbele gevoelens van verdriet en woede. De wanhoop. En ook hoe snel dat dan gaat, hè? In weken. Het ging met weken toen, hè? Soms met dagen. En dat hakt erin. Van de 100 man die ik op de videoband herkend heb, binnen 38 stonden on AIDS. Camera right now, actually. I need to get a DV camera or something. And I would hate to go in, it would be wonderful, and I couldn't film it. I would hate that, you know. And if I go and it's not wonderful, I wish I hadn't gone. So in either case, I wish I hadn't gone. Ik heb geen idee wat ik daar nog moet doen. Kijk, de meeste mensen die ik kende, er is nog een handjevol over en de rest is of overleden of gewoon uit zicht verdwenen. Dus waarom zou ik daar nog gaan staan? De functie die het voor mij vroeger had, gewoon één heel grote sociale happening, is er niet meer. Omdat het nog steeds leuk is. Het is nog steeds leuk en gezellig en... oude traditie, mensen van vroeger zien. De afgelopen Koninginnedag kwam ik ook weer mensen tegen waarmee ik, toen ik een jaar of 19 was, actief was in het COC. Nou, dat was leuk om die terug te zien. En dan roepen we toch tegen elkaar van, goh, leef jij nog? Als schijntje, maar toch met een ondertoon natuurlijk. Ik wil graag bij de grote wereld jaren en dat is lukt. Maar op een andere manier dan ik toch hier. Ik heb toe libben, maar in Nederland binnen meer dan 4300 deren van. En wereldwijd binnen er haast 24 miljoen mensen stonden. AIDS is uitroen van drama voor de mensheid.